Er wordt gesproken over een lockdown, soft edition. Waarom soft edition? Het is niet zwaar. En kijkt u daar, dit zijn gewoon beelden, gewoon van de dag door. Eén dag maar. Overal mensen op straat. Er zijn zoveel mensen van essentiële diensten. Kijk, bandenzaken open. Alasan edraai, lek noah samsa. Dat feest kan niet doorgaan, mensen. Echt waar. We hebben aangegeven, if Asandi se godoro, we hebben haar alenti. Wel dat ding kong, tak we haar alenti. En luistert u goed naar me. De lockdown maatregelen worden vanaf maandag aangescherpt. De essentiële diensten gaan werken met een minimale bezetting. De categorisering van die essentiële diensten gaat ook veranderen. Winkeluren en naar de winkel gaan gaat volgens een heel ander model plaatsvinden. Auto's rijden op straat, transport. U gaat horen volgens welk model we ons op de openbare weg gaan begeven. Vanaf maandag zullen de persconferenties per Zoom worden gedaan. Wij gaan niet op straat. We gaan nog steeds toestemming geven voor lopende afspraken. Dus als u een afspraak heeft bij de bank, bij de opticien, bij het ziekenhuis, gaat normaal door. Ondernemers die zaken te doen hebben in het binnenland. Mensen met goudconcessies, houtconcessies. Mensen die bedrijven hebben in het binnenland die langs 1000 checkpoints moeten gaan. Als u voor maandag niet weg bent, gaat u niet meer weggaan. Mensen die voor voeding en al dat soort zaken moeten zorgen. Als u nu niet de gelegenheid neemt om uw proviant in te slaan en het weg te brengen, en ook een leuk morgen. U hoeft niet te bellen, niet te appen, het gaat niet lukken. En als u weg bent voor maandag, komt u terug. Wanneer? Na 2 weken. Dus die verscherping gaat 2 weken lang duren. Wat gaat normaal doorgaan? De gezondheidsdienst, gezondheidswerkers, de ziekenhuizen, de veiligheidsdiensten, de bewegingen die vanuit overheidswegen noodzakelijk zijn en ook die gaan minimale bezetting hebben. Dan denken we dus aan de Belastingdienst, de salarisadministratie van die ministeries, de banken, allemaal vanuit back office. Dat denk van dat ieder zo gezellig op straat zo, dat feestje gaat niet meer door. En het gaat ook betekenen, u gaat met uw mondkapje op. Overal waar u gaat, op uw mond-neusbedekking. Total lockdown, dat moeten we zeker doen. Want u ziet het cijfer. En wat ik ook nog wil benadrukken. Het cijfer, het aantal zal hoogstwaarschijnlijk nog stijgen. We hebben gezegd, we willen niet dat mensen massaal ziek worden. En dat gaan we doen met die total lockdown. Niemand moet massaal ziek worden. Mensen moeten beheersbaar ziek worden, zodat de medische zorg het aan kan. Dat na atori. En ook dat noas maka siki. Asana te isiki, de manka luki, de manka sorgi en de jepju baka fu krap baka tap ju futu. Maar if 20.000 masiki tegelijkertijd nou een boombigi probleem die a gezondheidszorg. Na dat i umus onthoud. En dan tratori we taki. Hoor je 2 meter afstand. Horing. Tang na je osso. Ik kan dit op je praten. Laat me dat erbij zeggen. Tang na je osso. If you know up next voor doen naar straat. En we beginnen maandag met die verscherpte maatregelen. En ze duren 2 weken.